Speciaal voor de schapen? Voor alles. Dus het bevalt jou wel hier. Kom je uit Harderwijk? Leuk hè, dierenweide. Willen we allemaal in ons achtertuin hebben, toch? Of niet? Maar je vindt het wel gezellig. Nou, we houden zo. Groetjes. Doei. Zo, dames, hebben jullie het naar je zin? Wat doen jullie hier? Jullie zijn? Van mijn neusje Mick. Maar wat doen jullie hier? Wat komen jullie doen hier? Met de ponies lopen zodat de kindjes zelf kunnen rijden. Jullie zijn vrijwilliger vandaag. Ja. Dat is een goede zaak, dames. Ja. Toch? Ja, en jullie zijn natuurlijk helemaal paardengek. Ja, heel erg. En zeker met dit weer moet je houden zo. Ja. Nou, groetjes en bedankt hè. Hoe vind je dit? Leuk. Gezellig, hè? Ja. Ja. Ja, pak een handje. Sla je maar vast. Hou jij daarom. Thank you.
chocolade, chocolade, dus jij hebt. Jongens, dit duurt wel heel lang. Ik heb maar één kaart voor. Goedendag, Hans Alvons, voorzitter van Dierenweide. We staan bijna aan het eind van de middag. Hoe was het vandaag? Het viel eigenlijk allemaal mee. We waren een beetje bang door alle evenementen en door het mooie weer. Dat heel veel mensen zouden komen. Maar we hebben toch zeker 1000 mensen vandaag gehad. Als we de kaartverkoop zien. En dat is weer heel mooi. Dat is heel mooi. Ja, een verrijking voor de buurt, hè? Ik denk dat als je in de stad Weide woont, dat je blij bent dat er een kinderboerderij zoals deze er nu uitziet. En zeker ook als je naar Harderwijk kijkt, dat elke Harderwijk er trots mag zijn dat we in Harderwijk zoiets hebben. Dat geloof ik best. Het was het eerste jaar met een vernieuwde dierenweide. En we hopen daar nog heel veel jaren gebruik van te maken. Ik hoop dat deze er nog minstens 50 jaar staat. Ik zal het wel niet meer meemaken, maar toch een heel eind hoop ik toch wel mee te maken. We gaan ervoor. Dank u wel voor dit interview. Oké, bedankt.